Hebben jullie pen en papier bij de hand? Dan is het tijd voor de nieuwe spellen van de afgelopen week. Het zijn weer een hele hoop nieuwe spellen. Ja, dit is altijd een van mijn favoriete video's om op te nemen. Ik weet dat we pas net begonnen zijn met deze serie, maar I love it. Kijken waar ik nu weer mijn geld aan uit ga geven. Ja, en jullie waarschijnlijk ook, dus alvast ja. Sorry mensen. Er zijn hypotheken beschikbaar via SNS Bank en vast nog andere plekken. Dus op die manier kun je deze toch wel behoorlijk dure spellen die we zo voorbij laten komen, in ieder geval financieren. No spon. De eerste twee zijn makkelijk, want we hebben 17 spellen liggen en dit is nog niet eens alles, maar alles was gewoon niet mogelijk deze week. Ja, het zijn twee kleintjes van Marvel Champions. En hoe bedoel je, het was niet alles? Nou, kijk, zometeen komt er een spel voorbij waarbij zoveel uitbreiding beschikbaar waren. En dat geldt voor meer spellen. Had je geen zin om ze allemaal omhoog te tillen? Nou, ik dacht, dan zitten we hier morgen nog. We zijn wel een beetje teleurgesteld. Ik spreek even namens ons allemaal. Ja, maar goed, laten we het snel over spellen hebben. Marvel Champions, Rogue, en wat is die andere dan? Gambit. Oh ja, Gambit. Dus dat zijn twee nieuwe hero packs voor Marvel Champions. Heel interessant. Precies. Het wordt snel duurder, mensen. Geen paniek. Wij hebben hier ook Reckland Run. Dat is een solo spel van Scott Elms. Oh, interessant. Ja. Nou, niet voor mij, want ik speel niet solo, maar voor de mensen die solo spelen. Zeker weten. En dit is volgens mij, je hebt ook dat is volgens mij de tweede in de serie, dacht ik. En de vorige werd goed beoordeeld. Dus deze ziet er weer leuk uit. Reckland Run. Customize your ride and face off against many unique warlord bosses and their gangs of raiders in covering new content through a 7-chapter narrative campaign. Interessant. Ik ben heel benieuwd voor de solospelers onder ons. En voor de barragespelers. Ik zit echt met van die hongerige ogen naar die stapel te kijken. Ja, het is echt komt verschrikkelijk. Ja. Barrage, nieuwe uitbreiding. Heel leuk. Maar wat biedt deze nieuwe uitbreiding? Want er zit best wel veel in dit kleine pakje. Ja, ik zie jullie denken, dit zal wel niks zijn. Dit is een compleet nieuw speelbord. Misschien leuk om even van boven te laten zien. Dit is dus een compleet nieuw speelbord. Je kunt het misschien niet heel goed zien. Maar er zitten ook allemaal nieuwe contracttegels in. Ja, eigenlijk. En ook nog een apart pompstation zelfs. Ja, dus heel veel nieuwe dingen in een heel kleine verpakking. Een apart pompstation. Nou. Heel benieuwd naar de nieuwe. Hoe heet die? Deze heet iets. Barrage. En met een naam. Er zit een naam bij. Volgens mij iets... De Nile Affair. Interessant. Dan een nieuwe uitbreiding voor de nieuwe uitgave van Seven Wonders. Dus dan hebben we het over het basisspel en niet over de duelversie, namelijk Edifice. Ja. Als je dat zo uitspreekt. En dit is een makkelijke uitbreiding. Ja, dat heb ik ook begrepen. Die kun je redelijk, als je zeg maar net Seven Wonders gespeeld hebt en je denkt ik wil het wat uitbreiden, maar zou dit een goede eerste uitbreiding zijn? Er staat, deze indrukwekkende gebouwen kunnen niet gebouwd worden door een enkele stad. Naast twee gloednieuwe wonderen biedt deze uitbreiding een nieuw kaartsoort. Amfitheaters, belvedere, archives en nog veel meer maken het spel nog spannender. Nou, die amfitheaters die... Heb ik het verkeerd uit? Ik dacht amfitheaters. Maar amfitheaters. Ik ben zeker niet de koningin van een goede uitspraak. Nee, dus maar je pakt dan me er toch even op. Vind ik fijn. Ja, heel, maak je krachten leuk. We hebben hier een uitbreiding van Viscounts of the West Kingdom. Ja, Gates of Gold. Ja, ik vind dat heel interessant, want de Nederlandse versie van Viscounts, namelijk Burggraven, daar zullen we zo nog even op terugkomen. Ja. Die is natuurlijk net uitgekomen bij Wild Goblin Games. En voor de mensen die de Engelse versie dus al hebben, komt er nu een nieuwe uitbreiding. Precies, dus als je een Viscounts al hebt wat een topper is, ga hem zeker spelen en anders kun je hem uitbreiden. Heel benieuwd naar die uitbreiding. Oh man, ik zie mijn geld de deur uitvliegen. We hebben hier Final Girl de Core Box. En even dat het duidelijk is, dit is niet voldoende om het spel te spelen. Oh? Dit is een solo spel. Waarom heet het dan een Core Box? Het heet een Core Box omdat je hiermee, als je deze box hebt, allemaal uitbreidingssets kan kopen en op die manier het zeg maar kan uitbreiden. Maar dit op zichzelf is niks. Ik weet niet hoe ik hierop moet reageren. Dus, okay. Dus dit is leuk. Hebben we al dingen om het mee uit te breiden? Nee, die komen nog. Nee, dus je kunt dit kopen om goed voorbereid te zijn op het moment dat de uitbreidingen komen. Want mensen, dit wordt fantastisch beoordeeld. Seal of Excellence. Een van de beste solo-spellen. Ik zie dat de prijzen niet eens meer op de doos passen. En dit is het meest gefunde solo game ooit van Kickstarter. Maar je kan er niks mee. Nee, maar de uitbreidingen komen eraan. Veel uitbreidingen. Lekker in een horror thema, dus voor de solospelers. Je kunt er vast inlezen. Maar we kunnen hem ook samen solo doen, hè? Ja, dat kan ook. Waarom dus, niet? Waarom niet? Oké, interessant. Dan hebben we hier Ride the Future. Ja, ik vind dit, kijk... Dit wat is een interessant concept. Roll and Ride spel.
Over de toekomst. Je is het niet van die uitgever van... Waarschijnlijk niet. Oké, okay, top. Nee, negeer even wat Marieke nu zei. Ik denk niet dat dit klopt. Okay. Maar het is wel van een uitgever. Fantastisch. Wat is dit toch een waardevolle, informatievolle video? Wat je gaat doen, je gaat je eigen criminele empire opbouwen in een cyberpunk toekomst. En je moet dus agenten tekenen, wapens, geld, informatie. Dus ja, ik leuk. Vind het best interessant klinken hoor. Je hoort right er niemand over. Nee. Nou, right of YouTube. Interessant, ga ik er zo meteen nog even opzoeken. Dan. Ja, ik heb hier geen woorden voor. Het is Marvel United en X-Men van Marvel United. Ja. En alle uitbreidingen die hier niet op de tafel passen. Precies, er zijn iets van 7 uitbreidingen. Waarschijnlijk zijn er via Kickstarter nog 34 andere uitbreidingen beschikbaar geweest. Maar goed, dit is een heel goed begin. Dus je kunt behoorlijk al ingaan. Ja, bizar hè. Dit is een van de meest succesvolle Kickstarters aller tijden geweest. Hij wordt geroemd en geprezen voor de manier waarop zij deze Kickstarter opgezet hebben. En hij is er dus nu in het Engels. We hadden hem al een tijdje in het Duits in de shop. Dat was enkel, geloof ik, het basisspel van Marvel United. Omdat wij dachten, we willen hem toch heel graag spelen, dan maar in het Duits. Maar dit is natuurlijk veel beter. Vooral omdat er al meteen hartstikke veel uitbreidingen bij komen. Ja, en het leuke is, het speelt heel simpel. Ja. Je denkt, dit is met zoveel uitbreidingen vast een heel ingewikkeld spel. Maar dat is het helemaal niet. Je gaat eigenlijk gewoon een kaart spelen. En dat ga je een rij van maken samen met de andere spelers. En je mag jouw acties uitvoeren van jouw kaart en van die kaart die voor je ligt. En op die manier probeer je allemaal bad guys te verslaan. Ja, ontzettend leuk gedaan. Ja. Dus heel leuk dat er nu Marvel United in de shop is. Dan, we hadden net er eerder deze video al even over. Komt White Goblin Games met de Nederlandse versie van Vikings. En ze hebben daarvan gemaakt Burggraven van het Westelijke Koninkrijk. Ja, en ik kan jullie even wat laten zien. Want deze klinkt doos chique, is al open. Klinkt inderdaad chic. Recensie-exemplaatje. En dit zijn de spelersbordjes. Ja, we hadden het natuurlijk al in Engels. Dus we kunnen jullie er al van alles over vertellen eigenlijk. Ja, wat je gaat doen. Je gaat kaarten spelen op je eigen spelersbordje. En die gaan er zeg maar net één voor één gaan die er aflopen. Dus op die manier krijg je zeg maar verschillende symbolen die zichtbaar zijn op jouw spelersbordje. En die symbolen zorgen weer voor dat je actie sterker kan maken. Ja, en het bord maak je door deze pizzapunten eigenlijk zo aan elkaar te leggen. En hier in het midden zie je al dat er een soort cirkel uitgestanst is. Nou, dat komt omdat daar het fort komt te liggen. Dat is dit 3D-fort. En op dat fort ga je ook proberen met meeples te staan. Dat is een van de vele acties die er mogelijk zijn. Er is ook van alles gaande met allerlei boekjes. Deze munten herken je wel als je de trilogie een klein beetje volgt. Ja, en verder ben je met je ridder over het bord aan het lopen. Je bent gebouwen aan het bouwen. Je bent een deck aan het maken met betere kaarten en betere acties. Je bent aan het proberen je zwarte en je witte fiche te laten kruisen eigenlijk. Zodat er een soort actie gaat ontstaan. Dus dat is Burggraven van het Westelijke Koninkrijk. Nou, we kunnen jullie gewoon alvast vertellen. Dit is echt een topper. Echt net zo goed als Paladijnen. Ja. Als we moeten kiezen, vind ik Paladijnen altijd net iets leuker. En jij vindt Vikings net iets leuker. Oftewel Burggraven. Dus je kan niet fout kiezen als je daarvan houdt. Zeker de moeite waard om even te bekijken. Ja, en wat het verschil is tussen Paladijnen en Burggraven, naast dat het heel andere spellen zijn. Ik vind Burggraven wat origineler in de manier van spelen. En Paladijnen speelt misschien net wat soepeler. Dus je moet ze eigenlijk gewoon allebei hebben. Ja, maar ze hebben wel... als je de een leuk vindt, vind je de ander waarschijnlijk ook leuk. Ze hebben een beetje eenzelfde moeilijkheid. Ja, en een beetje dezelfde vibe. Verder zijn het wel totaal andere spellen hoor. Dus je kan ze zeker naast elkaar hebben. Ja, dat is Burggraven. Heel tof dat hij er nu ook in het Nederlands is. Dan gaan we door naar een hele grote knakker. En ik had niet verwacht dat hij zo groot zou zijn. Nee, want het basisspel, of in ieder geval de eerste versie, is helemaal niet zo heel groot. Dit is Undaunted Stalingrad. Ja, bizar. Want Undaunted Normandy, of is het Normandy? Ja, zeker. Dat is zeg maar een heel klein doosje in vergelijking met dit. Wat je zegt klopt allemaal. Ja, je ziet mij twijfelachtig kijken. Wat zit hier dan allemaal in? Waarom is het zo'n grote jongen? Nou, ik zou het je heel graag willen vertellen, maar er staat op de achterkant dat er 375 kaarten in zitten, 129 map tiles, 204 tokens, 4 dobbelstenen en 4 boekjes. Nou, ik denk dat dat wel helpt. Ja. Het is een oorlogsspel. Wij hebben dus alleen een Undaunted Normandy gespeeld tot nu toe. Wij vonden dat verrassend grappig. Ja, het echt is leuk, deckbuilding is een main mechanisme wat erin zit. Ja. En daardoor is het echt mijn favoriete oorlogsspel. Root is een nog net een iets andere categorie. Het is niet zo heel moeilijk, want zoveel oorlogsspellen hebben we niet gespeeld. We hebben er niet heel veel gespeeld. We negeren ze ook een beetje, omdat het niet 100% denken we tenminste ons genre is. Maar Undaunted is een uitzondering. Ja, zeker. Dus ik vind het wel een heel interessante titel, moet ik zeggen. Dan 2 spellen waar niemand het over heeft. Wat helemaal staat er ook? Niemand. Eerst over Noli. Je weet wel, Noli. Noli.
Nou, weet ik helemaal niet. Noli is out with your friends to secure the services of loyal craftsmen. Je moet dobbelstenen rollen, je moet vissen vangen, je moet piraten proberen weg te halen en je moet proberen de grootste toren van Noli te bouwen. Kijk, jij doet hier voornamelijk de inkoop. Waar komt dit vandaan? Van wie is dit en waarom hebben wij dit? Nou, dit hebben we bij een hele obscure leverancier die gewoon soms wat spellen heeft waarbij weinig andere mensen erover hebben. Nou, het zijn wel interessante titels daardoor. Dus het is wel leuk. Je kunt het... je moet het ook echt met 4 spelers doen, zie ik hier staan. Heel specifiek. Vanaf 8 jaar en je doet er zo'n 3 kwartier over. Dus Noli, kijk er eens naar en laat ons dan vooral weten of het leuk is. Interessant. Nee, interessant. Wat heb jij nog meer voor spel wat je niet... Ik heb hier ook nog liggen. Kijk, daar heb je hem. Mustero. Ja. Nou, heel misschien heb ik dit bij de Thijs Tower gezien, maar daar twijfel ik eigenlijk een klein beetje over. Ik ga hem even... Dit is zo'n spel wat heel eco zo dicht zit. Dus ik doe hem even zo. Ziet er wel mooi uit, hè? Het ziet er redelijk mooi uit. Redelijk mooi. Het ziet eruit als zo'n ouderwets spel, zoals de kathedraal. Een klassiek bordspel. Ja, het gaat over het einde van de 14e eeuw. En je moet meewerken aan de constructie van Portugese kloosters. Ja, je bent eigenlijk de besturing van het team van werkers en nog wat. Maar dat kan ik zo snel even niet lezen. Ja. Interessant. Nou, dat is... Interessant. Dus... Ik weet niet of het een spel is voor mij, maar prima. Nou, Mustera is iets om naar te kijken. Dan 2 kleine knakkers. Ja. Dus pak even je pinpas vast uit de portemonnee. Ja, nu wordt het leuk. Nu wordt het leuk. Nu wordt het leuk. Als je tenminste houdt van zware expertspellen. De eerste is het kleine Aetherfields. Ja, Aetherfields hadden wij al. En dat komt omdat wij de Kickstarter gebackt hadden. Een van de weinige spellen waarvan we gewoon zelf nog privé een spel hadden gebackt. Dus dan weet je al hoe interessant we het vinden. We zijn nog midden in het uitzoekproces, dus we hebben het nog niet gespeeld. Dus wat betreft het spel kunnen we je er nog niet veel over vertellen. Maar er zijn verschrikkelijk veel uitbreidingen direct al binnengekomen. Het is weer een stapel vol met dozen, met miniaturen, met stretch goals, met het basisspel. Het is ongelooflijk. Het belooft episch te worden. Ja, beoordelingen zijn goed. En mocht je denken, maar wat vinden de DSV's ervan? Want wij hebben het nog niet gespeeld. Ik hoop nu dat ik Eva juist quote. Want ja. Eva heeft tegen mij verteld dat dit gewoon een van de meest bijzondere spelervaringen en spel is die ze ooit gespeeld heeft. En wij nemen Eva heel serieus haar mening. Zij kennen Eva niet, maar Eva is trouwlid van de DSV Club, waar we natuurlijk de hele dag over bordspellen kletsen. En inderdaad, zo leer je kennen wie ook jouw smaak heeft en wie je daarom heel serieus moet nemen. En Eva is er zeker één van. Ja, dus mocht je ons een beetje serieus nemen, omdat wij Eva serieus nemen, kun je ervan uitgaan dat Aetherfields waarschijnlijk een topper is. En mocht je Eva zijn, hoi. Ja. Dan nog zo'n spel waar ze ook in de club echt helemaal over los gingen en wat echt compleet onleverbaar was, totdat Asmodee blijkbaar een of andere hele goede deal sloopt met Awakened Realms. Het is Tainted Grill. Het is echt al een wat ouder spel waar niemand meer aan kon komen en waar iedereen altijd al lyrisch over was. Dus ik ben echt excited dat we hem nu toch nog hebben. Ik had het niet meer gedacht. Dit is top 100 materiaal van Boarding Geek. Dus dit en voor ons denk ik ook. Dat denk ik ook. Dit hoort gewoon bij de 100 beste spellen ooit gemaakt. Het is wederom een groot coöperatief verhaalspel waar wij erg van houden. Ja, ja, en Awakened Realms maakt geen slechte spellen. Wat we gespeeld hebben van hen is Nemesis, topper. ISS Vanguard, zijn we nu mee bezig, topper. Dit zijn ook zeer waarschijnlijk, als we naar de beoordelingen kijken en naar Eva kijken, enorme toppers. Dus dit gaat een feest worden. We hebben wel echt een probleem. Ja. Waar te beginnen. Ja. Waar te beginnen? Ja, we moeten eerst ISS Vanguard nog afmaken, maar dan... Ja, maar die gaan we echt niet helemaal afmaken voor dat wie. Dat kan ik niet handelen. Nou ja, dus je ziet het al, dit worden lastige keuzes. Er is te veel moois. Is er nog meer? Ja, er is nog één klein dingetje. Oké. Okay. En dit is ook dat ik er maar één gekozen heb. Want er zijn er iets van weet ik het hoeveel binnengekomen. Oh, hier hebben we ook zoveel vragen over gehad. Het is de insert van E-Raptor van Ark Nova. En kijk even hoe mooi hij is. Voor de mensen die E-Raptor niet kennen, die maakt houten inserts die in elkaar te klikken zijn. Dus je hoeft niet te lijmen. Maar kijk even naar deze prins. Ja, en ik zou bijna een momentje van stilte willen aanvragen voor deze prins. En als je ook denkt van, ja, maar ik heb Ark Nova niet, of ik heb al iets van Ark Nova. Bij heel veel andere spellen... Neem je alleen spellen, de prins, ga je er naar kijken. Nou, dat is al genoeg, hang het aan de muur. Maar bij heel veel spellen hebben we nu ook... Ja, dat is echt niet normaal. Hebben we ook UV-print insert binnen, zoals we het noemen. Dus van Quacksalves bijvoorbeeld. Ja. Van heel veel andere spellen. Terraforming Mars. Wingspan ook. Ja. En ze zijn allemaal
Zo mooi. Zo ontzettend mooi. Want ze hebben dus houten inserts ook gewoon blanco. En sinds een tijdje zijn ze dus ook nog met UV-print. Nou, dat maakt heel die fascinatie nog groter. Het is echt bizar. Ja, maar kijk, er zijn enorm veel insertmakers. Je hebt Folded Space, die maakt betaalbare inserts die goed in elkaar zetten. Waar wat werk voor nodig is om in elkaar te zetten. Maar die zijn prima. Je hebt bijvoorbeeld ook Laser Rocks. Die moet je zelf met houtlijm in elkaar zetten. Als je ze eenmaal in elkaar hebt, toppers. Maar er gaat niks boven e-wrapped met een UV-print. Want je of hebt filter, geen... gewoon erin zetten klaar. Maar dat is alleen maar is schuim. Dus dit, dit is het mooist. Ja, maar laten we een keer een aparte video opnemen over de inserts en de verschillen. Want we hebben nog meer inserts in de shop. Dat we even kunnen vergelijken. Ja, nou ja, dus dit is gewoon mijn enthousiasme hierover is echt een 10. Want dit product is gewoon, zit is gewoon zo goed. Mooi. Er is niks negatiefs aan. Nee, behalve de prijs misschien. Dat zijn wat prijzige dingen, maar ik zou het zelf erover hebben. Ja, maar hoeveel plezier heb je ervan dat je het gewoon zo kan opzetten? Ja, dus doe dit voor spellen die je veel speelt. Maar als je het dan doet, dan ga je er geen spijt van krijgen. Nee, zeker niet. Dit was hem deze week, hè? Wat een video weer. Het zijn weer fantastische spellen. En mocht je alles voorbij willen zien komen, je kunt naar onze website gaan. Je kunt op de nieuwpagina klikken. En daar zie je alle nieuwe spellen ook van de vorige weken nog voorbij komen. Dus daar zie je gewoon de meest nieuwe spellen en accessoires online staan. Ik wens jullie heel veel plezier met het zitten op je portemonnee. Ik ben benieuwd of jullie het volhouden. Waar je in ieder geval niet, waar zijn we weer compleet verzwicht. Alle pensioengelden zijn weer uitgegeven. Maar we hebben er plezier van. Daarom. Dus bedankt voor het kijken. Er komt zeer waarschijnlijk binnenkort wel weer een andere video op ons YouTube kanaal. Dus volg ons even ons kanaal, want dan ben je helemaal op de hoogte. Tot de volgende keer. Lieve groetjes. Vond je dit nou een leuke video? Abonneer dan even op ons kanaal. Abonneer, want dan worden we blij van. Yay! Wij sparen abonnees, wist je dat? Ja, precies. Dus je kunt erbij horen. Ja. Alvast welkom. Ja, dat zou echt leuk zijn.